Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een aannemer personeel naar huis heeft gestuurd. En dat heeft allemaal te maken met een aannemer die werkzaam is op het terrein van de raffinaderij. De Extra meldt het vandaag dat vrijdag de werknemers van deze grote aannemer te horen kregen dat er gebrek is aan materiaal en dat ze daarom naar huis moeten. Ze krijgen dus niet betaald voor de komende dagen. Pas als alles weer in orde is, kunnen ze daadwerkelijk weer aan de slag gaan. En dat is zorgwekkend, zegt Alcides Cova. Hij is voorzitter van de SGTK, de overkoepelende vakbond. Die zegt dat er zulke zaken erg vervelend zijn natuurlijk voor de werknemers. Die nu in deze dure januari maand zonder geld zitten. Maar ook voor het voortbestaan van de situatie op de raffinaderij. Al lange tijd wordt er om meer duidelijkheid gevraagd. En dat zou nu moeten worden gegeven, aldus Alcides Cova. Fuikdag zonder incidenten, dus het was vooral gezellig. Dat kunnen we concluderen van Fuikdag. Gisteren meer dan 250 boten kwamen bij elkaar. Mensen vierden feest, luidden het nieuwe jaar in. En dat gebeurde volgens de Chalik Clement, de woordvoerder van de kustwacht, zonder grote incidenten. Zoals elk jaar waren er watertaxis. Mensen die per boot mensen naar Fuikbaai brengen. Maar ja, dat is eigenlijk verboden. Ook waren er enkele boten met meer passagiers dan toegestaan. En dat is afgehandeld door de kustwacht. En in totaal zijn er 6 boten aangepakt die hadden schade opgelopen. En er waren meerdere boten, meer dan normaal zou je kunnen zeggen, uit Aruba en Bonaire bij Fuikdag. Maar los van deze kleine incidenten was het een geslaagd feest. Politie laat veel auto's wegslepen. Dat betekent niet dat iedereen blij na afloop was van Fuikdag. Want de politie heeft zondag 22 verkeerd geparkeerde auto's weg laten slepen in en rond Caracas Baai. Elk jaar parkeren mensen daar hun auto om met de boot naar Fuikdag te kunnen gaan. En dat gebeurt niet altijd volgens de regels. Er zijn dus 22 auto's weggesleept. Dat zijn er 8 meer dan vorig jaar. En om de auto terug te krijgen moeten mensen de sleepkosten betalen en een boete. Gepensioneerden eisen premie. Dat heeft allemaal met de Bashir-premie te maken die de overheid heeft gegeven. In het verleden kwam het vaker voor dat mensen in de dure kerstperiode naast een bonus ook nog een Bashir-premie kregen. Dat is dit jaar weer toegekend. Dat gebeurde eigenlijk nadat minister van Financiën een dergelijke premie had toegestaan aan de werknemers van CMC. Toen zeiden de vakbonden, dan moet dat ook aan de ambtenaren. De ambtenaren hebben ook zo'n premie gekregen. Onderstandtrekkers hebben het ook gekregen. En gepensioneerden, maar die alleen voor de gepensioneerden die een inkomen tot 1100 gulden per maand krijgen. En nu zijn de gepensioneerde ambtenaren die zeggen van ja, maar wij moeten dit ook krijgen, in opstand gekomen omdat ze het discriminerend vinden dat er een grens is gesteld. Een dergelijke premie gaat 1000 gulden voor ambtenaren, 150 voor onderstandtrekkers en 350 voor gepensioneerden. Waarbij dus een grens is gesteld tot 1100 gulden. En dat gaat dan vooral om de gepensioneerden die via verschillende instellingen hun pensioen krijgen, onder meer via APC. En die zijn nu in het geweer gekomen en eisen dat de overheid ook iedereen die een pensioen krijgt, zo'n premie geeft. Het idee was van minister van Financiën Silvania. En die is op deze wijze nu door de gepensioneerden opgeroepen om hier iets aan te doen. Bij opname van Extra Journaal was nog niet duidelijk wat de minister daarvan zou vinden. Snelbeslissing over Hof, dat is een vraag die vanuit het gemeenschappelijk Hof van Justitie is gekomen, omdat meer dan 3 jaar geleden het Hof is verhuisd van Punda naar de boulevard Dom Martina. Wat gaat er gebeuren? Daar moet het parlement een duidelijkheid over geven. Er is een commissie ingesteld, een tijdelijke commissie nieuwbouw. Die is 2 jaar aan de slag geweest en
In september vorig jaar is dat weer verlengd tot mei van dit jaar. Maar vanuit het Hof wil men duidelijkheid hebben of het Hof terug gaat keren naar het parlement. Wat het parlement gaat doen, of zij naar een andere locatie gaan. En wat het betekent voor de Hof op de Dom Martina Boulevard. Het zijn allemaal vragen die beantwoord moeten worden aan het begin van 2025. Democraat trapt campagne af. Dat is de Democratische Partij die als eerste echt officieel de campagne heeft afgetrapt. En dat gebeurde afgelopen zaterdag bij Landhuis Vredenberg. Daniel Hodge, oud-premier, die is behalve voorzitter van Democraat nu ook de lijsttrekker. En dat werd gevierd door de Rode Partij die al jarenlang probeert terug te keren in het parlement. Maar steeds niet voldoende stemmen krijgt. Nu gaat Hodge het proberen en die heeft tijdens de bijeenkomst in Landhuis Vredenberg aangegeven dat er enkele belangrijke punten zijn waar de partij aandacht aan gaat besteden. Zoals de kosten van levensonderhoud, de kosten van doing business, van zaken doen. Maar ook onderwijs en formatie, het zorgen dat onze jongeren op een goede wijze opgroeien en goed onderwijs krijgen, maar zich ook verder kunnen ontwikkelen. Dat zijn punten die de partij belangrijk vindt en waar ze aan gaan werken. Eerste fase Soto Arena. Het is mooi voor Soto, voor Bandabouw, maar het sportpark is opgeknapt en dat werd dit weekend gevierd. Waren onder meer ministers Pik Pisas, zelf uit de buurt afkomstig, en ook Citré van Heijdorn van Onderwijs, die gaven een speech. Ook waren mensen van de organisatie die het hele traject hebben beheerd, Reda Sociaal, die hielden een toespraak. En het is nu de eerste fase, mooi veld, lichter, en in de tweede en derde fase zal er bijvoorbeeld ook een scorebord, een tribune en een gebouw voor de verkoop van kaartjes worden gemaakt. Maar het sportpark is opgeknapt en gaat alleen nog maar mooier worden. En voor minister Pisas was deze dag erg bijzonder, omdat hij al vele jaren droomt van een Soto Arena. En die droom is dus nu uitgekomen. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Dan gaan we naar Sint Maarten, want de politie van Sint Maarten heeft bekendgemaakt dat zaterdagochtend, in de vroege ochtend rond 4 uur, een vrouw is omgekomen bij een opmerkelijk verkeersongeluk. Het incident vond plaats tussen twee scooters, zo zegt de politie, waarbij de een de ander probeerde in te halen, maar de ander wilde juist afslaan. Dat leidde tot een botsing. Toen de politie kwam, waren alle scooters weg, lagen er 4 mensen op straat. 1 persoon, een jonge vrouw, een jonge moeder is overleden. 2 mensen waren ernstig gewond en moesten naar het ziekenhuis worden gebracht en de 4e raakte licht gewond. Maar de sociale media die zeggen dat er ook nog een auto bij het ongeluk betrokken was. De politie heeft alles in onderzoek. Vandaag is ook weer verder onderzoek gedaan, dat ziet u op deze beelden. Maar de politie laat vooral weten dat mensen voorzichtig moeten rijden, maar ook dat er geen bewijsstukken of voertuigen van de plaats van een incident moeten worden verwijderd, omdat dat het onderzoek bemoeilijkt.
We beginnen op Aruba, want daar heeft zich vlak voor het weekend een naar incident afgespeeld waarbij Nelson Speed Andrade, bekend journalist, is mishandeld door de zoon van oud-minister Andy Cruz. Die zoon is aangehouden en het gebeurde allemaal vrijdag. In het afgelopen weekend is er veel op gereageerd. De oud-minister zei zelf dat verbale agressie een gevolg heeft gekregen. Volgens hem was de situatie al een tijdje aan het sudderen en was dat uiteindelijk resulteerde dat uiteindelijk in de mishandeling. Waarmee hij zei dat het onontkoombaar was doordat de pers over hem steeds negatief schreef. Een opmerkelijke verklaring van een politicus natuurlijk, omdat geweld in de samenleving nooit goed te praten is en ook niet en zeker niet tegen de media. Volgens de politiewoordvoerder bleek uit de eerste rapporten dat een journalist in zijn auto zat toen een onbekende man hem plotseling aanviel en daarna wegrende. Mensen probeerden hem te achtervolgen, maar dat lukte niet. Uiteindelijk is de zoon aangehouden. De journalist is naar het ziekenhuis gegaan en de politie noemt het een betreurenswaardig incident. Want het is onacceptabel dat een journalist wordt mishandeld. Net als zoals geweld tegen wie dan ook nooit een oplossing is. Dit soort acties, vooral tegen leden van de pers, zijn onaanvaardbaar. Dan gaan zorgmedewerkers collega's in Gaza herdenken. Voor ziekenhuizen in heel Nederland, onder meer Rotterdam, Utrecht, Amsterdam, Maastricht en Nijmegen, maar ook op Curaçao houden zorgmedewerkers morgen herdenkingsbijeenkomsten. Volgens de Verenigde Naties zijn sinds oktober 2023 meer dan 1000 Palestijnse zorgverleners gedood. Het gaat om de aanvallen vanuit Israël op ziekenhuizen op Gaza. Daar moet een stop op komen, zo zeggen de organisatoren van deze herdenking. De herdenking volgt specifiek op de aanval op 27 december vorig jaar op het Kamal Adwan kinderziekenhuis. En dat was het laatste nog functionerende ziekenhuis in het noorden van Gaza. De deelnemers zeggen dat er moet worden gestaakt met het bombarderen van ziekenhuizen. En ook dat gevangen genomen artsen moeten worden vrijgelaten. Artsen hebben een eed afgelegd om menselijk leed te verzachten. Wij kunnen dus niet wegkijken van het leed van de mensen in Gaza en moeten alles aan doen om hen te helpen. Dat zegt dokter Nouaf Ajoubi uit Curaçao. Venezolaanse oppositiekandidaat zoekt steun tijdens regionale tour. En dan hebben we het natuurlijk over de Venezolaanse oppositiekandidaat Edmundo González Urrutia. Hij is naar Argentinië gegaan en hij heeft ook een bezoek gebracht op Uruguay, zoals u op de beelden ziet. En op die manier wil hij tijdens een regionale tour steun vergaren, voorafgaand aan de beëdiging van president Nicolás Maduro voor een derde termijn. Dat zou op 10 januari moeten plaatsvinden. Zoals bekend is Edmundo González Urrutia in september gevlucht uit Venezuela. Hij heeft asiel gekregen in Spanje, maar hij zegt dat hij de daadwerkelijk gekozen nieuwe president van Venezuela is. Volgens de Venezolaanse autoriteiten moet hij juist gearresteerd worden, maar in Buenos Aires kreeg hij een warm welkom van de president aldaar en ook in Uruguay was dat het geval. Hij zal woensdag ook nog naar Panama reizen en de Dominicaanse Republiek bezoeken voordat hij naar Venezuela terug wil keren, maar daar loopt hij het gevaar dat hij gearresteerd gaat worden. In ieder geval zijn er in Zuid-Amerika verschillende presidenten die hem warm welkom heten en zijn strijd tegen Maduro steunen. We houden het verder voor u in de gaten en dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Het allerbeste. Tot ziens.